Bette Midler doen, hè? Ja. Ken je dat liedje goed? Ja. Het is een Engels liedje, hè? Ja. Hoe is jouw Engels? Sorry? Hoe is jouw Engels? Spreek je goed Engels? Nee. Nee? Jawel toch? Klein beetje. Daar staan de beeldschermen. Eentje links, eentje rechts. Het is een heel mooi en romantisch liedje. En elke keer als mensen mooie en romantische liedjes zingen, dan dragen ze dat meestal op aan iemand, hè? Aan wie ga jij dat liedje opdragen? Weet je niet? Moet ik iemand voor je verzinnen? Heb je geen vriend of zo? Of leuke juf? Of, Nee, dan gaat ze hem zingen voor iedereen hier. Ja? Ik wens jou heel veel succes. Kijk even naar de beeldschermen. Daar komt zometeen de tekst op te staan. Dit is The Rose van Bette Midler. Some say love, it is a river that drowns the tender reed. Some say love, it is a razor that leaves you soul to bleed. Some say love, it is a hunger, an endless aging need. I say love, it is a flower, and you, it's only seed. It's the heart afraid of breaking that never learns to dance. It's the dream afraid of waking that never takes the chance. It's the one who won't be taken, who cannot seem to give, and the soul afraid of dying that never learns to live. When the night has been too lonely and the road has been too long, and you think that love is only for the lucky and the strong. Just remember, in the winter, far beneath the bitter snow, lies the sea that with the sun's love and the spring becomes the rose. Weet je wanneer je aan iemand kan zien of hij het heel mooi heeft gevonden? Als hij kippenvel heeft. En zowel Peter als ik kregen kippenvel. Ik vind het waanzinnig mooi wat je gedaan hebt. Mag ik een heel groot applaus, dames en heren? Jeetje mina zeg. Waar heb je zo leren zingen? Waar heb je zo goed leren zingen? Koortje. Hè? Koortje. Welk koortje is dat dan? Voor Wassen. Van? Wassen. Dat is de plaats waar jij woont, of niet? Ja. Ik vond het waanzinnig leuk.
Daar zit onze knappe videotechnicus. Die heeft het allemaal opgenomen. Krijg je een videoband mee naar huis om nog even thuis even een keertje na te kijken. Ja? Ik vond het heel erg goed van je. Dames en heren, mag ik nog een heel groot applaus. Badminton en Rose, maak even een diepe buiging. Diepe buiging. Yeah! Neem het videobandje even mee. Heel goed meid, dankjewel. We gaan naar de volgende.